is hij daar aan toe? Vissenfilmen? Vissenfilm? Allee, je had toch geen vissenfilm? Als je dat op Facebook zet misschien, zou je heel anders wel nog laten komen. Allee, ik wil dat je ermee stopt. Allee, stop, leg dat op. Ja, ja, Sandra, stoppen. Ah, je doet me pijn. Draai zo niet kijken, nu is het genoeg. Hè. Ze mogen een keer zien wat jij zo al doet. Zie, lamlen in de zetel liggen. En s'avonds een glas rust drinken. Een mooi voorbeeld. En dat staat met de les. Ga je weg, ga je weg. I can see in your eyes that you despise the same old lies here the night before. I thought they just don't lie to you. For me it's the truth and never seems so right before. I practice every day to find some clever lines to say to make the meaning come true. But then I think I will wait until the evening gets late. I'm alone with you. The times are right, your purple fills my head, the stars get red.